Goedendag. Na een vrij warme zaterdag met tropische temperaturen volgde al snel een aantal stevige regen- en onweersbuien. En vooral gisteren had men regionaal last van die buien in de vorm van wateroverlast, zoals hier op de camping. Maar het kon nog erger, zoals hier op de snelweg. Dit was de A1, ter hoogte van Enschede. Ja, er stond behoorlijk wat water op de rijbaan en deze mensen werden echt overvallen door het vele neerslag. Op sommige amateurstations is zelfs 90 tot 100 mm regen gevallen in die hoek van het land. Maar het had echt wel een lokaal karakter, want er waren ook gebieden waar de overgang naar de wat koelere weer vrij geruisloos verliep. Vandaag hebben we namelijk alweer te maken met een hoge drukgebied en het is allemaal weer wat rustiger. De buien waar we mee te maken hadden liggen alweer boven het oosten van Europa. En vandaag dus heel comfortabel weer, wat wolkenvelden, af en toe ruimte voor de zon en weinig wind. Maar een lage drukgebied ligt al klaar voor de kust en trekt morgen over het land. Een aantal stevige buien die over kunnen trekken. Het kan zeker rond het middaguur even stevig doorregenen, maar het is van tijdelijke aard. Want in de loop van woensdag en zeker donderdag zien we dat we alweer te maken gaan krijgen met een volgend hoge drukgebied. En er volgen toch alweer een tweetal droge en mooie zomerdagen. En ja, ook later in de periode, op de vrijdag na, zien we dat het allemaal een stuk beter wordt. Het mooie weer krijgt echt waarschijnlijk vaker de overhand. Vanmiddag ook. Vanmiddag dus af en toe veel ruimte voor de zon. Wel wat wolkenvelden die vooral over het midden en oosten trekken. De bewolking kan soms even dik genoeg zijn voor een spatje regen. Maar op verre weg de meeste plaatsen verwacht toch wel een droge maandag. En de temperatuur stijgt er bijna 22 tot 24 graden. En daarbij staat een meest matige wind uit zuidwestelijke richting. Uiteindelijk wordt die bewolking op nadering van het laagdrukgebied vanavond wat dikker. Zeker in het westen zullen we de zon niet meer zien. En tegen middernacht kan daar een spatje regen vallen. Uiteindelijk wordt die bewolking daar dik genoeg en volgt daar vanavond wat meer regen. Ook in het zuiden kan er een bui vallen. En door dat wolkendek koelt het maar moeizaam af. De minima liggen zo tussen de 16 en 18 graden. Echt wel een warme nacht. En morgenochtend is het op de meeste plaatsen nog even droog. Maar al snel volgen vanuit het noordwesten een aantal stevige regen- en onweersbuien. Zeker in het binnenland kunnen die buien aardig opleven met 10 tot zelfs 20 mm regen op sommige plaatsen. En de temperatuur die stijgt nog voor die tijd uit naar 20 tot 23 graden. In de loop van de middag trekken die buien uiteindelijk weer het land uit en komt vanuit het noorden de zon er weer vaker bij. En dat is ook de opmaat voor een hele mooie woensdag. Die buien zijn al lang weggetrokken naar Duitsland. En onder leiding van een hoge drukgebied is er veel ruimte voor de zon, zeker in het westen van het land. In het oosten komt wat meer bewolking voor en de temperatuur ligt bij 20 tot 23 graden op hele comfortabele waarden. Daarbij staat ook maar weinig wind. En donderdag plakken we er gewoon nog een dag aan vast met dat mooie en rustige weer. Landelijk komen we zo rond de 24 graden uit, maar we zien dat de wind ook naar het zuiden draait en dat zou betekenen dat het in het zuiden van het land zelfs 25 graden kan worden. Vrijdag is een dag met wat meer bewolking als een bandje met wat regen over het land trekt. 23 graden alsnog, dus helemaal niet zo heel koud. En in het weekend zou er af en toe nog een bui kunnen vallen. Maar dat zijn waarschijnlijk wel de laatste buien. Ook in de pluim zien we namelijk dat het volgende week nogal aardig opwarmt. Het gemiddelde komt volgende week vaak rond de 25 graden uit in het midden van het land. Het zou in het zuiden van het land zelfs nog wat hoger kunnen zijn. En ook de neerslagkansen, ja, die gaan er echt helemaal uit naar zaterdag. Ik verwacht dat het volgende week misschien zomaar eens mooi zomerweer kan worden. Met meerdere dagen droog weer. Ik wens u een fijne week.